In het kader van haar 800-jarig dorpsjubileum presenteerde de gemeenschap Waalwieler op zaterdag 21 maart jongstleden onder grote belangstelling een dorpsvlag. Aan wethouder Philippe Lehey en medeontwerper Robert Badenberg de schone taak om in winderig weer de nieuwe vlag te hijsen. Ik was met mijn man aan het praten over wie ze zo'n jaar zou kunnen invullen. En om een dorp op te seren is dat leuk. Ja, wie ze bijvoorbeeld met de carnavalsvlaggen hebben of met het voetballenvlaggen hebben. Toen dacht ik, het is misschien een idee om een dorpsvlag te hebben. En ja, zo is het begonnen, het idee. En als je dan nog een kunstenaar in het dorp hebt, dan is het natuurlijk helemaal schoon als je daar gebruik van kunt maken. Ze hebben mij dus gevraagd toen nog van die vlag of daar na te denken of ontwerp er na te denken. En toen heb ik dat gedaan samen met mijn leraar toen Jan Elissen. Dat is helaas daar gestorven. En is dat ontwerp uitgekomen. Dat is de kerk van Waalwieler uiteraard. Een droevenstrook. En dat is voor het Wiencomité staat. De heemkundevereniging, het teken daarvan. En Johan Nieterkreuz, dus van het ontschoven Waalwieler eigenlijk. En de kleuren, symboliseren die ook nog het? Ja, wat symboliseren die kleuren? Je kan eigenlijk een beetje naar carnaval kijken, dat rood, geel, groen. En ja, dat van de strijdbaarheid en alles van de Johanniters, dat heb ik daar in teruggebracht. Die strijdbaarheid zijn voor die tegenwoordig hier nog terug in zijn kleine kern. Moest ze hier voor die rechten opkomen? Moest ze strijden voor zichzelf? Nee, zo erg is het tegen Waalwieler niet gesteld gelukkig. Het is een gehechte gemeenschap wat zich goed samenpakt, vind ik. En dat hoop ik voor goed te dragen dan. Ja, dit komt eigenlijk van onderop en dat is eigenlijk het mooie. Dat moet we ook stimuleren. Dat hebben we in de toekomst nodig. We hebben het over van allerhande projecten in de sociale samenhang van de gemeenschap. Maar dit is natuurlijk ideaal. Dat is een hele mooie basis. Dat hebben we ook nu in Wilder gezien. En we hopen dat ook dat hier in Waalwieler op zo'nzelfde manier is. Ik denk dat het toch wel een trots gevoel is. Ik ben niet zo'n trots persoon. Ik ben nog niet iemand wat dit betreft niet geren in de belangstellingstijd. Maar daar hebben ze dan toch een aantal maanden aan gewerkt. En daar hebben ze het gevoel gehad dat het een beetje een kindje is geworden. En ja, ik denk dat dat heel schoon gevoel is. Als er heel veel vlaggen hangen. Ja. Zelf doe ik schilderijen, kunstschilder, ben ik een beetje amateur dan. Maar zit voor geholpen met een groep, Artichok. En dat verzint dan samen een ontwerp voor schilderijen dan en zo gaat. Dat was toch al 25 jaar. En zodoende ben ik daar in die wereld terechtgekomen. Een vlag maken is natuurlijk het anders dan een schilderij, hè? Uiteraard, dat moest een beetje anders over nog denken. En het is ook de kleuren rustiger maken en het ontwerp daar. Ja. Nou, ik wil daar eigenlijk nog aan toevoegen dat ze een heel mooi programma hebben. Ze hebben een programma dat hebben ze heel fijn verdeeld over het hele jaar. En ik hoop uiteraard dat dat ook succesvol is. En we zullen dat zeker vanuit de gemeente zoveel mogelijk ondersteunen, daar waar het mogelijk is. Ik hoop dat het de uitstraling heeft van eenheid en van samenhorigheid. Want het is eigenlijk ook een beetje mijn bedoeling geweest. Dat ze kinderen laten zien dat ze samen één is. Dat het bij elkaar hoort. Dat vind ik magnifiek om te zien, ja. Was dat nodig? Houdt je zo'n impuls nodig hier in het dorp? Dat niet direct. Ik heb het gevoel dat ze heel hecht zien en heel erg elkaar ook in de gaten houden wat ze nodig hebben. Maar ik denk dat het in de tegenwoordige tijd misschien iets prominenter geadverteerd zou maar gebeuren. Dat ook dingen samen is. Het is veel individualisme in deze tijd. Dus het is wel schoon als ze dat kunt laten zien een keer.